ontvangen in Zwolle. Ja. Voorlopig nog de locatie van Collectie Overijssel, daar zullen we straks eventjes wat meer over vertellen. Laten we eens eerst even beginnen. Je bent de directeur van Collectie Overijssel, maar onze luisteraars en kijkers zullen misschien niet weten wat de organisatie is en zullen jou waarschijnlijk ook niet kennen. Ja. Collectie Overijssel is een samenwerkingsverband waarin de archieven worden beheerd van verschillende gemeentes in Overijssel, de provincie en ook het oude Rijksarchief in Overijssel, dus de rechtbankarchieven. Dit is eigenlijk het centrale archief in Overijssel. Nu werken we voor een beperkt aantal gemeentes, dus niet voor de hele provincie, maar we hebben wel van oudsher ook particuliere collecties die over de hele provincie gaan, vanwege het feit dat we ooit een Rijksarchief waren. Ik ben zelf opgeleid als historicus in Groningen. Promotieonderzoek gedaan, niet afgerond helaas, dat is me niet gelukt. En toen met een baantje in de archieven in Brabant gaan werken, op studiezaal. Dus ik heb studiezaalwerk gedaan, educatiewerk. Bij het BHIC? Nee, niet bij het BHIC, bij het regionaal plaatselijk archief in Heusden, vlakbij Den Bosch wel. En uiteindelijk mijn carrière in de archieven opgebouwd, in Rotterdam gewerkt, bij toen nog het gemeentearchief, inmiddels stadsarchief. En later ook de master archivistiek gedaan. Dus ik heb archiefwetenschap ook net als geschiedenis als achtergrond. En mocht hier in 2018, 1 februari 2018, beginnen als directeur. Dat is mijn eerste directeursbaan hier. En we hebben vestigingen in Deventer en in Zwolle. Ja, en de bedoeling is dat de locatie hier in Zwolle volledig zal verhuizen naar een nieuwe vestiging in Deventer, die op dit moment in opbouw is? Nee, dat moet allemaal nog beginnen. We gaan eigenlijk onze vestigingen samenvoegen tot één vestiging. Dat heeft ermee te maken dat al onze depots vol zitten. En wij verwachten nog best veel papieren materiaal. Ook van particulier archief, maar zeker ook van onze overheden. En ook de panden en de instellingen zijn verouderd. Dus alle installaties zouden vervangen moeten worden. Ja, dat was voor ons een vraagstuk van: gaan we op elke locatie nieuw bouwen of gaan we naar één locatie? Nou, efficiënter is het om toch naar nieuwbouw te gaan op één locatie. Ja. En dat is best bijzonder. Dus wij maken de stap vanuit Zwolle naar Deventer, omdat uit onderzoek bleek dat dat de beste locatie was, een specifiek kavel. En dat betekent dat wij het eerste regionaal historisch centrum zijn dat de stap maakt van de provinciehoofdstad naar een andere stad. Want van oudsher zaten al die instellingen net in Assen, in Leeuwarden, in Maastricht, in de provinciehoofdsteden. Dus voor ons is dat best een bijzondere stap. Nu, Deventer is geen onbekende stad, gelukkig. Het is niet zo dat jullie naar de periferie verhuizen. Nee. Maar het zal wel, en zeker omwille van het feit dat in de gemeenschappelijke regeling zitten natuurlijk veel politieke belangen in zekere zin ook. Waarschijnlijk geen heel makkelijke onderhandeling met Zwolle zelf om te zeggen van, goh, weet je, deze is de toekomst. Ze zaten er allebei behoorlijk constructief in, Deventer en Zwolle, omdat men wel begreep dat vanuit ons vakgebied, en dat vond ik wel heel mooi, men zei we willen eigenlijk vanuit jullie vakgebied eigenlijk de beste voorziening. Dus wij gaan niet van tevoren zeggen het moet in Zwolle of het moet in Deventer of het moet ergens anders. Ja. Nee, laten we met z'n allen gewoon gaan kijken en ook onderzoek doen naar wat voor jullie vakgebied het beste is. En dan laten we de emoties rondom locatie eventjes gewoon even betijen, zetten we even opzij. Maar natuurlijk zijn er altijd emoties die ook in een gemeenteraad of bij betrokkenen. Je snapt dat als je vanaf 1880 of al langer in Zwolle zit, dat daar natuurlijk wel gedacht wordt, wat gebeurt hier nu? En het idee is ook wel dat we een lokale studiezaal houden. De grote studiezaal komt straks in Deventer. Dat gebouw gaat in 2028 of 2029 open. Maar we zullen wel decentraal toegang houden tot de archieven. En dan moeten we heen en weer rijden met een autootje. Dus de dienstverlening voor de mensen die gebruik willen maken van de archiefstukken blijft gewoon voorzien. Alleen moeten ze dan rekening houden met een aantal dagen. Ja, dan zullen ze toch, kijk, als je echt direct toegang wil, dan zul je toch naar Deventer moeten reizen, want dat zit aan het depot vast. Als je zegt, ik vind dat op zich niet zo belangrijk, want ik weet precies wat ik moet hebben, maar ik wil het bijvoorbeeld nog niet willen digitaliseren, want ik wil zoveel dozen laten komen. Die mogelijkheid is er. Dan kan je in het centrum van Zwolle, bij het lokale museum, hebben we een studiezaal waar je gewoon de inzage kan doen. Ik weet niet hoeveel gebruik daarvan gemaakt kan worden, dat gaan we zien. Het kan ook best zijn dat de dienstverlening uiteindelijk op een natuurlijke wijze helemaal verschuift naar Deventer, maar dat weten we niet. We houden vooralsnog gewoon een punt in Zwolle. Het is wel een spannende ontwikkeling. Dat kan ik geloven. Ook omdat, kijk, een nieuw gebouw dat is natuurlijk geen goedkoop gebouw. Dat is best een ingewikkeld bouwproces. We staan nu aan de vooravond van de start van dat project. Er is nu alleen nog maar een kavel waarvan we weten, daar komen we. Voor de rest is er nog niks. Dus we moeten helemaal plannen gaan maken, daar moet een bouwprojectmanager op en dat soort zaken. Aanbestedingen Europees, je snapt allemaal, ingewikkeld.
Maar wat natuurlijk ook wel heel bijzonder is dat we mogen dus gaan ontwikkelen vanuit echt wat wij vinden wat de kern van ons vakgebied is. Dus wij worden niet gedwongen om samen te huizen met een kinderdagverblijf of met een zwembad of in cultureel erfgoed. Nee, we mogen helemaal vanaf de nul gaan schetsen. Ja. Wat voor gebouw hebben wij nodig? En het gebouw is niet een doel op zich. Hè, dat dient weer de toegang tot archieven en de maatschappelijke functie van archieven. Ja. Dus stel je voor dat dat gebouw een aantal miljoenen euro's gaat kosten. Ja, dan moet je natuurlijk ook nadenken hoe resoneert dat? Hoe gaat dat terug naar de samenleving als functie? Ja, hoe leg je er verantwoording voor af? Dat ook. Blijft publiek geld natuurlijk. Precies, altijd publiek geld. Dus in die zin, vanuit ons vakgebied zou je misschien zeggen, ja, maar behoud en beheer is hartstikke belangrijk. Dus het moet een bunker zijn, helemaal dicht. Aan de andere kant zeg je, ja, nou, maar is dat waar? Want beheer en behoud is belangrijk, absoluut. Er moeten alle voorwaarden goed aan voldaan worden. Maar als je zoveel geld gaat investeren met elkaar in een nieuw gebouw, ja, dan moet je ook goed nadenken, wat is het concept voor publiek en dat soort zaken. Ja. Dus ja, dat is natuurlijk wel een heel mooi perspectief waar we de komende jaren ook naartoe kunnen werken. Ja. Nou, dan kan ik me wel voorstellen dat in de aanloop naar dat hele proces en de keuze die uiteindelijk gemaakt is, dan vertrek je eigenlijk vanuit wat is de centrale visie. Klopt. Want je kan mensen niet overtuigen. Nee, je hebt echt een visie nodig. Ja. Een visie dus eigenlijk een hernieuwde visie op wat ben jij als organisatie en hoe vertaalt dat zich in het gebouw. Maar ook, vergeet niet, hoe vertaalt dat zich ook naar je organisatie. Want verhuizen met een niet aangepaste organisatie naar een nieuw gebouw, dat gaat niet. Of het gaat wel, maar dan krijg je gedoe mee. Op een gegeven moment, je gebouw vraagt andere dingen van je. Zeker als het om zoveel publiek geld gaat, moderne uitstraling. Dit wordt een modern gebouw, dat weten we al. Ja. In Maastricht staat een prachtige oude studiezaal met een hele andere erfgoeduitstraling. Bij ons wordt het nu eenmaal de situatie. Nieuwbouw met een vrij efficiënte uitstraling. Dat gaat gewoon gebeuren. Nou, dan moet je dus nadenken, hoe voegen we daar wat warmte, wat liefde, wat publieksgevoel in terug. En wat betekent dat ook voor je organisatie, ook voor de functies die je in huis hebt, wat de mensen die je in huis hebt. Ja, absoluut. En het mooie is, zo'n project, je gaat niet in 2 jaar een gebouw neerzetten. Dus je hebt nog wel even de tijd. Wij hebben nog even de tijd. Maar we moeten nu al nadenken, en dat doen we ook in het project, er moet ook een werkgroep zijn die nadenkt over nieuwe visie, nieuwe organisatie. Want zoals ik zei, die moet goed landen in dat nieuwe gebouw. En ik vind ook dat we de plicht hebben om ons open te stellen en te verantwoorden over het feit dat hier zoveel miljoen in zo'n gebouw gaat. Ja, het moet een ontmoetingsplek zijn. Ik vind altijd de meest, of in mijn ogen al sinds de meest succesvolle archieven zijn diegenen die, en natuurlijk heb je de wettelijke bepalingen waar je aan moet voldoen en het moet in zekere zin een bunker zijn, maar het mag niet zichtbaar zijn voor het publiek dat het een bunker is. Die bunker die kan best onder de grond op een veilige plek en dan moet je een open portaal hebben waar mensen hun eigen identiteit, hun eigen geschiedenis, de geschiedenis van hun voorouders kunnen ontdekken. En ook ontmoeting op dat onderzoek. Hè? Want je weet ook dat onderzoekers die elkaar ontmoeten, die inspireren elkaar weer. Absoluut. Kennis en kunde vanuit onze organisatie gekoppeld aan het fysieke bezoek. Ja, jij weet ook dat digitalisering best, als het ware een kantelpunt in de dienstverlening in archieven, dat zie je overal, dat heeft veroorzaakt. Aan de andere kant zal fysieke dienstverlening in mijn optiek altijd blijven en misschien steeds meer gespecialiseerd gaan worden en steeds meer inhoud ook van ons vragen. Kijk, vroeger, wij waren geen kei in digitaliseren, in alle eerlijkheid. Dat hebben we best moeite gehad om daar op niveau te komen van andere archiefinstellingen. We hadden op onze studiezalen collega's die op een gegeven moment vooral doorverwijzers waren. Zeggen, dan moet hij daar zoeken en dan moet hij dat doen. En misschien wat minder inhoudelijk op de hoogte waren van de inhoud van onze collecties. Dat heeft zich op een gegeven moment een soort van ontwikkeld. Ik zie voor me eigenlijk dat digitale eigenlijk misschien wel de bulk van de dienstverlening gaat worden. Dat is mensen die geen behoefte hebben om te komen. Die gewoon een dossier willen omdat ze een huis gaan verbouwen of precies weten wat ze willen. Die hoeven niet langs te komen. Dat kan, dus daar leveren we dan digitaal voor. Het liefst zo snel en efficiënt mogelijk. Mensen die wel komen, die inspiratie zoeken, die met moeilijke vraagstukken zitten, die de kennis van ons misschien wat meer nodig hebben in de diepte. Die komen langs. En dat betekent ook van ons dat we eigenlijk een upgrade moeten hebben van wat wij inhoudelijk weten van onze collecties. Ja. Want mensen die zich digitaal aan redden, die zien we eigenlijk niet. En die stellen geen ingewikkelde vragen, die redden zich. Ja. Mensen die wel komen, die zitten vaak, of ze weten helemaal niet hoe het digitaal werkt. Die heb je nog. Ja, die groep wordt wel kleiner, maar goed, die heb je nog wel. Of ze zijn zo ontzettend gespecialiseerd. En gaan zo de diepte in dat alleen maar digitaal leveren niet voldoende is. En dat je ook meer een gesprek en begeleiding nodig hebt. Ook voor de dingen die bijvoorbeeld nog niet gedigitaliseerd zijn. Of
helemaal niet toegankelijk zijn gemaakt. De archiefinstellingen hebben ook vaak wel collecties liggen die nog helemaal op een heel bazaal niveau toegankelijk zijn gemaakt, of helemaal niet. Ja. Maar misschien juist voor die onderzoeker die zich fysiek meldt, interessante dingen in. Of vanuit de AVG overwegingen, dat je eigenlijk liever hebt dat iemand gewoon ter plekke komt om te kijken, wat is de motivatie, dat niet. Welk onderzoek, Je weet de hele discussie rondom het Centraal Archief Bijzondere Rechtspleging. Allemaal AVG privacygevoelige informatie. Dat betekent dus dat dit soort zaken veel meer in 1-op-1 situaties op de studiezaal fysiek bezoek vragen. En ook, archiefinstellingen hebben ook wel eens een geschiedenis van dat dingen op een onduidelijke manier zijn geordend, dat wij het allemaal wel weten, maar dat jij als onderzoeker denkt, ik kan me hier niet in redden. Dan is dat fysiek contact dat echt heel erg belangrijk. Dus eigenlijk zie je daar een soort verdieping, eigenlijk een toegevoegde laag, het fysieke bezoek aan de studiezaal. Dat betekent misschien wel dat een studiezaal niet meer 100 plekken nodig heeft, omdat, dat zie ik bij ons wel een beetje gebeuren, omdat toch wel de bulk, ook de moderne onderzoeker grappig genoeg, toch wel heel erg graag volledige dossiers gedigitaliseerd wil hebben. Ik kan me voorstellen dat die voorziening misschien iets kleiner wordt, maar wel een veel meer kwalitatieve sprong gaat maken, ook in de bemensing. Dat betekent dus dat je ook hoger opgeleide mensen op studiezaal moet hebben die weten als jij komt als onderzoeker dat we jou veel meer persoonlijk gaan begeleiden. Maar dan heb je binnenkort mensen nodig die exact hetzelfde traject als jou hebben doorlopen en die zowel historische kennis combineren met archivistieke kennis. Absoluut. Ik denk niet noodzakelijk alle diploma's daarvoor, maar die wel breed inzicht hebben in wat is hier de historische context, wat zijn de archiefvormers, welk soort van archiefstanden. Het is heel interessant omdat op die manier kan je natuurlijk, ik weet niet of archieven dat in het verleden veel hebben moeten doen, nadenken over wat is nu eigenlijk mijn archetype klant die binnenkomt. Hè? In de commerciële wereld noemen ze dat een customer journey. Hoe reizen ze tot waar? En ze vinden dan ofwel meteen digitaal wat ze nodig hebben. Ik kan me voorstellen, bouwplannen, die zou ik zelf ook liefst digitaal willen hebben staan, zodat ik niet op een vrije dag naar het archief moet afzakken. Met verf onder je vingers en je wilt Tuurlijk, je wilt het gewoon snel en efficiënt. En daarin kan een archief absoluut voorzien. Tegelijkertijd is er altijd een best grote groep meerwaardezoekers die net beter bediend zou kunnen worden. Op het moment dat ze binnenwandelen voor genealogisch onderzoek, zou een archivaris dan ook kunnen zeggen van, goh, heb je al eens nagedacht over die en die archieven van die en die archiefvormer? Daar staat misschien ook wel iets in over je voorouders. Dat is wel een heel interessant punt. Ja, dus je zou dus inderdaad naar soort archetypes of verschillende soorten onderzoekers. Nou, de archiefsector heeft dat al in de jaren 90, de diepgravers en de snuffelaars, dat soort archetypes. En die zouden op zich gemoderniseerd kunnen worden en gelden nog steeds. Waarbij toen natuurlijk nog dat die influx of die impact van die digitalisering toen nog niet zo onderkend wordt. En ik denk als je die archetypes nu weer zou schetsen, dat je, en dat hebben wij trouwens voor ons eigen klantonderzoek ook wel gedaan, dat je wel ziet van, welke klantgroep wil eigenlijk ook helemaal niet komen. Die willen gewoon inderdaad snel iets digitaals hebben. Die hoeven helemaal geen begeleiding. Behalve als wij het onmogelijk hebben gemaakt om te zoeken en te vinden. Wat ook wel eens gebeurt natuurlijk uit het verleden. Helaas, want elke collectie heeft zo zijn vraagstukken. Maar die willen helemaal niet langskomen. Joh, die huppakee, lever iets en klaar. Terwijl anderen, inderdaad, de meerwaarde heel erg zien van de kennis en kunde die we in huis hebben en ook nodig hebben. Mijn twijfel zit wel een beetje bij de klantgroep die, als je klantgroep wil noemen hoor, mensen die misschien geen onderzoek willen doen, maar een beetje meer historisch vermaak of een beetje leuke plaatjes willen zien of een leuk verhaal. En daar zie ik wel, dat is wel steeds. Kijk, wij deden vroeger rondwandelingen door de stad en dan vertelden we de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog in Zwolle of dat soort zaken. Dat soort dingen doen wij nu niet meer. Dat laten wij echt aan het lokale museum of aan de stadsgidsen of aan erfgoedclubs. Omdat je wel ziet dat de hoop die we vroeger hadden, dat er uit die groep van latent historisch geïnteresseerden, dat gebeurde eerlijk gezegd niet. En dat zit dan heel veel heel veel energie van ons op zo'n groep om dat wel te krijgen, maar dat lukt eigenlijk niet. Het levert niet nieuwe klanten op, terwijl je dan eigenlijk zou denken, maar zou je dat niet moeten laten bij clubs die veel beter zijn in het laagdrempelige verhalen vertellen? Tuurlijk. En er zijn ook verschillende groepen binnen de maatschappij die dat kunnen voorzien. Hè? En er zijn ook professionals die daar beter in zijn dan de archivarissen. Tuurlijk. Want ik hou altijd wel heel erg van, waar kan je heel goed in worden en waar kan de ander heel goed in worden? En dan wil ik niet te veel op jouw vakterrein zitten, maar dan moeten we een goede verbinding
verbinding maken. Dus wij zijn dan de collectiebeheerders. Wij moeten verdomde goed worden in het collectiebeheer en weten wat de buitenwereld nodig heeft en daarmee in gesprek zijn. Maar echt een goed historisch verhaal als rondwandeling door de stad. Ja, misschien moeten dat de lokale historici of de historische vereniging. Wij zijn ook helemaal niet zo goed in groepen bedienen. We zijn vaak een beetje introvert en dat soort zaken. Is ook niet erg, hè? Als we die mensen bijvoorbeeld, die stadsgidsen, maar bijvoorbeeld kunnen voorzien van de juiste informatie. Ja. Of een keer hier bij ons naar binnen kunnen lopen om te laten zien wat er in het depot zit. Maar dat wij niet zelf die rondleidingen geven. Dat. Is er wel een rol weggelegd voor educatie? En dan denk ik vooral aan ook jongere kinderen in die nieuwe plek in Deventer? Ja, dat is interessant wat je zegt, want dat hebben we nu niet. We hebben geen educatie, al een langere tijd niet meer. Dat is ooit in de bezuinigingsperiode echt ver voor mijn tijd gesneuveld. Ja. Waarbij ik zelf ook wel een beetje op twee benen zit te hinken van, levert dat nou ook echt iets op of niet? Aan de andere kant, mensen die het wel, instellingen die het wel doen, die zien vaak wel toch grappig genoeg kinderen die ze ooit in huis hebben gehad, later terug als onderzoeker. Ja. Grappig. We hebben nu eigenlijk niet de faciliteiten om goede educatie te doen. Ik sluit niet uit dat inderdaad, want dit hoort helemaal bij de visie voor ook de nieuwe gebouw, dat daar wel weer nagedacht wordt over educatie, maar dan moet je goed nadenken over welke leeftijdscategorieën, dat soort dingen. Ja. Wat wij tot nu toe doen, onze educatie richt zich heel erg op gebruik van onze collecties. Dus ik zeg maar wat oud schrift lezen, het beter begrijpen van collecties, daar zit onze educatie, maar dan wel dus op een volwassen doelgroep. Ja, dus jullie geven workshops in paleografie. Zo moet je het zien, ja, dat soort zaken. Oh, dat zou heel mooi zijn. En dat is eigenlijk klassiek in de archiefsector op zich. Meer voor basisscholen en dat soort zaken, dat zie je, dat is wel wat veranderd in de afgelopen jaren, minder geworden. Maar wat ik zei, je kan daar bij een nieuw gebouw, ook omdat we waarschijnlijk gaan samenwonen met andere collectiebeherende instellingen, partners die wel al bijvoorbeeld educatie hebben lopen. Yeah. Dan zou je kunnen zeggen, dan haken we dat aan elkaar. Zij zijn al heel goed in educatie, neem dan ook de archieveducatie mee. Ja. Ik denk dat het gebouw daar toch wel een soort van een rol in gaat spelen, ook omdat we nu op locaties zitten die daar wat minder geschikt voor zijn. Nou, is wel grappig dat ook je eigen visie weer onderhevig is aan tijd, maar ook aan plaats. Ja, dat is sowieso heel interessant. En het is, wat in zekere zin fascinerend is, mensen kunnen misschien een heel statisch beeld hebben van wat een archief is en wat een archiefinstantie doet. En alleen al het veranderen van locatie opent zoveel meer mogelijkheden, dat het soms ook moeilijk is om daar een keuze in te maken. Klopt. Ik denk dat dan een duidelijke visie, wat willen we zijn, wie bedienen we en hoe doen we dat, is echt wel noodzakelijk. Want anders dan denk je, je kan even goed een glijbaan installeren in zo'n gebouw. Ja, kan je wel doen, maar goed, daar is niet lijkt me wel leuk. Maar... Ik maak het grappig om gewoon aan te duiden hoe moeilijk het is om invulling te geven aan wat in principe nog gewoon een blanco vel is. Ja. Wat neem je mee van hier? Want je zit hier sinds 1880. En wat vernieuw je? En tegelijkertijd welke personeelsinzet hoort daar dan weer bij? En je hebt maar één zak met geld, hè? Dus je moet daar wel keuze maken. Het kan maar niet groeien en groeien. Ja, dat is precies wat jij zegt. En ook, stel je voor dat je in een middeleeuwse kerk zit met je studiezaal. Hè? Dat je hebt instellingen waar je dat hebt. Dan is dat toch een andere opdracht dan als je weer met dat blanco vel begint. Dan heb je natuurlijk in die zin wel, dan heb je nu eenmaal die kerk, dan neem je op dit moment toch geen afscheid van. Dus dan vraagt dat misschien ook iets anders van je publieksbereik. Dus er is ook niet one size fits all in die zin. Dus in die zin lijkt het Gelders archief en het archief hier en in Maastricht en in Leeuwarden lijken op zich dezelfde organisatie, maar dat zijn ze niet, omdat ze in andere gebouwen zitten of een andere functie erbij hebben. In Leeuwarden speelt bijvoorbeeld de Provinciale Bibliotheek en de taal, de Friese taal, een hele belangrijke rol. Dus ze hebben een extra of een andere opdracht erbij. Dus van buitenaf lijkt dat zijn allemaal hetzelfde. Waarom doen ze niet hetzelfde? Nou, ook omdat er smaakverschillen zijn. En ook wel verschillen in historie. In Overijssel is de professionele centrale archiefzorg niet echt van de grond gekomen vanaf 1900. In Utrecht zie je dat de provincie Utrecht is helemaal verkaveld met wat grotere archiefdiensten. Utrechtse archief, archief Eemland, Zuidoost-Utrecht is een grote dienst, Tiel. Tiel is Gelderland trouwens. Daar zie je dus grotere archiefdiensten met elkaar die al meerdere gemeentes bedienen en vrij stevig zijn, ook in hun historie. Dat is in Overijssel niet. Ja. Daar doen gemeentes het eigenlijk een beetje op zichzelf. Dat betekent ook weer een heel andere positionering voor ons als organisatie. Absoluut. En je moet ook kijken wat het netwerk is dat je binnen je eigen provincie hebt. Want je hebt natuurlijk andere erfgoedinstanties. Ja.
overheidsinstanties, maar de universiteiten spelen ook een belangrijke rol. Ja. En zeker of ze wel of niet een opleiding geschiedenis hebben, waar dat er een grote influx is van onderzoekers, studenten en dergelijke die naar de archieven toe gaan. Dat is echt precies wat jij zegt. In Overijssel heb je dat niet. Ja. Dat heb je bijvoorbeeld in Groningen wel. Ja. Groningen archieven, die zitten zo tegen de rand van het centrum aan. Die hebben een hele nauwe samenwerking met de Rijksuniversiteit Groningen. Die hebben een historische opleiding, daar werken ze veel mee samen. Logisch. Hebben wij niet. Bij ons is het, moeten studenten echt moeite doen om überhaupt te komen. Dus wat wij dan moeten doen, en wat we dus ook doen, hebben we ook 2 functionarissen voor aangesteld. Die heten collectiemakelaars. Dat zijn de enige 2 collectiemakelaars in Nederland. Daarvan is eigenlijk de opdracht dat zij verbindingen gaan leggen met onderzoeksgroepen aan de Radboud, in Groningen, in Utrecht. Zodat docenten weten, oh ja, wacht, we hebben niet alleen de Utrechtse archieven of de Groningen archieven waar we af en toe eens mee samenwerken, of structureel, maar waarom zouden we ook niet eens naar Zwolle of naar Deventer gaan? Ja, want die opleidingen hebben ook veel studenten uit onze regio. En die jongens en meiden willen ook best wel eens graag onderzoek doen naar Dalfsen of naar Ommen of naar Enschede. Ja. Maar als wij dat niet zouden doen, dan komen ze hier mondjesmaat. Dan is het die ene student die denkt, ik woon in Dalfsen en ik ga eens naar Zwolle naar het archief. Die bedenkt dat dan 1 keer in de 3 jaar. Ja. Terwijl als wij nu met de Radboud zijn we nu een warme verbinding aan het opbouwen. Die zijn een regionaal onderzoeksprogramma aan het opstellen. En daar zit ook Overijsselse onderwerpen in, omdat wij met ze in gesprek zijn gegaan. Van, we hebben collecties, maar die worden eigenlijk veel te weinig gezien. En ik zie het wel als een doelstelling voor ons om onze collectie wel wat meer open te stellen en zichtbaar te maken voor onderzoek. Kijk, wij doen zelf geen onderzoek, maar wij moeten de verbindingen, een netwerk gaan maken met jonge, goede onderzoekers of oudere onderzoekers die in weer een eigen netwerk vormen, dat ze weten, maar wacht even. Voor dat onderzoek, voor dat Tweede Wereldoorlog onderzoek, dan ga ik niet naar NIOD, maar ik ga een keer naar Collectie Overijssel, omdat daar bijzondere dingen liggen. Het mooie daarin is dat je niet alleen onderzoek faciliteert, maar ook stimuleert op die manier. En ik denk dat als je gewoon heel nauw de letter van de archiefwet zou lezen, dan zou je dat er misschien niet meteen inzien. Nee. Maar ik denk naar een soort van maatschappelijke relevantie. En andere archieven kunnen makkelijker terugplooien en zeggen, Utrecht Universiteit ligt er vlakbij, in Groningen, ze worden gewoon meteen bediend vanuit de universiteit. Maar wij moeten daar moeite voor doen. En wij moeten moeite doen, zeker in de periferie. In Limburg is dat exact hetzelfde, waar dat ook geen opleiding geschiedenis is. Dat is wel heel mooi en dat is een van de punten die ik ook wou aanhalen in dit gesprek. Publiekswerking is niet zozeer dat je met je gezicht op tv kan komen, maar is net om mensen naar die collecties toe te lokken bijna. Je moet ze toch overtuigen. Ja, want we worden niet automatisch gevonden, om het zo te zeggen. En de vraag is dan, ik hou er wel van dat het goede publieksverhaal en de middelen bedenken waar het publiek als het ware mee verleid wordt om onderzoek te doen of kennis te nemen van, is niet automatisch altijd dat het uit jezelf komt. Het kan ook juist weer via die slimme netwerkpartner zijn. Dus wij werken hier in Overijssel met de Overijssel Academie. Dat is een groep van jonge onderzoekers op taalkundig en historisch terrein. Die hebben projecten rondom, ik zeg maar wat, 1825, de watersnoodramp in Overijssel, een enorme ramp. Die spreken daar een breed publiek mee aan en die verwijzen altijd, maak gebruik van de collecties die hier liggen. Ja. En ik vind juist best wel sterk dat andere personen of organisaties die heel nauw in jouw netwerk zitten, juist het verhaal vertellen en op het podium staan en zeggen, maar we hebben dit alleen maar kunnen doen dankzij het feit dat Collectie Overijssel die collecties heeft en goed toegankelijk heeft gemaakt. Dan hoef ik als directeur niet te zeggen, kijk, wij zijn dit en wij hebben dit gedaan. Ja. Maar er zijn andere instellingen die zeggen, maar we hebben dit werk alleen maar kunnen doen dankzij het feit dat die fantastische schatkist er ligt en dat wij daar in nauw contact zijn om samen voor te zorgen dat het publiek daar kennis van heeft en misschien zelf ook eens onderzoek gaat doen. En af en toe doen we het zelf. Wij natuurlijk organiseren we zelf ook events. Bijvoorbeeld rondom genealogie of dat soort zaken. Maar ik denk ook heel erg altijd vanuit het netwerk, wie is de sterkste partij om iets over je collectie te kunnen zeggen. Ja. En dus ook voor een ander publiek toegankelijk te maken, omdat die partij weet die kent dat publiek al. En je moet ergens zijn waar heel veel instellingen zeggen, we moeten het nieuw publiek bereiken en daar moeten we op af en we weten niet wie het zijn of we moeten daarop investeren. Maar je kan ook nadenken, maar zijn er al organisaties in die beoogde doelgroep actief? Die er wanneer, en waar jij dan een verbinding mee maakt. En die dan het verhaal vertellen naar die doelgroep. Die weten precies de taal van die doelgroep, het woordgebruik, waar ze gevoelig voor zijn, dat soort zaken. Waarom moet je dat zeggen? En dan maak je het meeste impact, denk ik. Ja, en ik denk dat het ook bijdraagt aan het bestaansrecht van een archief. Want
vroeger met het ontstaan van de nazistaat, dan had je een archief nodig om de legitimiteit van die staat te bevestigen en op te slaan. De belangrijke stukken over Nederland en over IJssel, die moesten toegankelijk zijn. En nu de grote nieuwe uitdaging met digitalisering is dan de vraag van, moet je dan nog wel een fysieke locatie hebben, want alles is toch digitaal. En wat is dan de rol nog van een archief? En ik denk net door te kijken waar binnen de maatschappij zijn mensen het meest geholpen met bepaalde archiefcollecties, welk onderzoek is het meest vruchtvol daarin. En ook die verdiepende, het soort van dieper kunnen graven met hulp van iemand die kennis heeft van de collecties, die kennis heeft van de achtergrond, kan ook heel erg helpen. Zeker in de samenwerking met heemkundeorganisaties, met musea, want jullie zijn ook bezig met een museum. Ja, we hebben hier in Zwolle een nauwe samenwerking met Anno Stadsmuseum. Wij beheren de museale collectie, dus wij zijn de collectiebeheerders. En wij hebben kennis en kunde van die collectie. Zij doen het publieksbereik op hun locatie en in de stad. Dus zij draaien de educatie. En de collectie is wel opgeslagen op hun locatie of nee? Is decentraal? Ja, decentraal in een ander depot. Dat staat onder ons beheer. Dus wij doen de bruiklenen en wij zijn in nauw contact met de mensen die evenementen en tentoonstellingen maken van Anno. Dus hier zie je dus helemaal een soort netwerk samenwerking komen, waarbij dus het superbelangrijk is dat de verbinding tussen publiekbereik bij het museum en collectiebeheer bij ons heel erg blijft bestaan. En dat hangt dus allemaal mensenwerk. Hè? Dus dat heeft een enorme kracht als het goed werkt. Het is ook kwetsbaar als het niet goed werkt. Want dan kan het uit elkaar drijven. Dan gaat de collectiebeheerder zijn eigen werk doen. Een publieksman gaat zijn eigen werk doen. Dus eigenlijk is het concept van Anno dat Anno eigenlijk een soort samenwerkingsverband is tussen een soort museale organisatie, de archeologen en monumentenzorgers en bouwhistorici en de archiefbeheerders. Die allemaal een soort, waarbij het publieksbereik echt in de handen van de museummensen is. Die doen de educatie, die maken tijdelijke exposities, die zijn in de stad actief. Ja. En alle kennis en informatie en collectie ingebracht wordt door de erfgoedbeheerders en de archivarissen. Mooi. En natuurlijk is dat een soort wisselwerking en doen ze van alles wat. Maar dit is wel een beetje vanuit de sterkte van elke discipline gedacht. En dat is wel iets waar ik heel erg in geloof. Zodat wij ervoor zorgen vanuit hier dat bijvoorbeeld die museale collectie gewoon goed op orde is, toegankelijk is en uiteindelijk ook voor het publiek benaderbaar is via een catalogus. Dat er geen motten in de kleding zitten, dat de schilderijen netjes voor staan. Dat is ons werk. En dat wij ook weten, maar wacht even, Anno gaat die en die tentoonstelling maken over dat en dat onderwerp. Dan zijn we natuurlijk in gesprek met de conservator, met de publieksmedewerker. En wat hebben we in de collectie zitten? Hoe gaan we dat doen? Dat je voor een stuk kan meedenken natuurlijk. Dat zou eigenlijk ook moeten. Het is een heel vruchtbare dialoog natuurlijk, hè? Want jullie kunnen volledig focussen op wat zit er in die collectie en welke facetten zitten er allemaal in. Mijn collectiebeheerder hoeft dus niet de schoolklassen te ontvangen in het museum. Want dat is niet de taak van mijn collectie. Dat doet de educatie. Dus die wordt niet. Maar zij kunnen wel aankloppen met vragen bij jullie van we gaan een expositie rond bouwstijlen in. Dan kunnen jullie, en dan kun je natuurlijk eigenlijk ook nog de verbinding maken met die historische collecties die in het gewone archief zitten. Zo zou het moeten zijn. Jongen. Ja, en dat is dus eigenlijk een soort. Dus je doet eigenlijk toch wel ook deels een stapje terug, grappig genoeg. Want je gaat niet meer zelf die educatie doen. En je ondersteunt. Aan de andere kant zet je ook een stapje naar voren. Dus het is eigenlijk allebei. Want je zet ook een stapje naar voren van maar wij willen altijd een soort van co-creatie en samenwerking. Bieden we die collectie aan. En wat wij van die collectie weten, dat brengen wij in. Zo moet het een beetje ontstaan. Maar wij schrijven dus niet alle teksten voor de tentoonstelling. Dat zou dan weer bij de publieksmedewerker van het museum moeten zijn. Het is een beetje zoeken. Waarbij, kijk, als je vanuit collectieperspectief kijkt, de collectie is dus echt ondergebracht in een andere organisatie, bij ons dus, niet bij de museale organisatie. Die collectie heeft er nog nooit zo goed bijgelegen. Die is gewoon heel goed geconserveerd. Je hebt de kennis en de focus, dus continu focus op die collectie, die staat gewoon goed. Zodat ook voor de toekomst die gewoon duurzaam goed beheerd wordt. Dus je laat een aantal dingen van jezelf los, en de ander doet dat ook. En zo kom je eigenlijk tot nieuwe afspraken. Ja, elkaar, omdat je ook ruimte creëert. Ja. En net door dat stapje terug te zetten, kan je samen 2 stappen vooruit zetten. Ja, zo zou je het willen. Een mooie
Alleen moet je bereid blijven zijn om allebei continu in contact te zijn over wat doe jij, wat dragen wij. En dat is dus heel erg mensenwerk. Als er tussen mensen of organisaties afstand ontstaat, dan is wel het gevaar, en dan moet je dus continu alert voor zijn, dat de collectiebeheerende instelling toch een dichte bunker aan het worden is en de deuren dicht gaat doen. Dus zegt, maar laat ons met rust, wij gaan die collectie doen. Ja. En dat de publieksmensen niet eens meer weten dat er een collectie is en die gaan gewoon zelf historische verhalen herkauwen die ze uit de boeken kennen. En dus daar is wel, het is ook continu investeren in contacten met elkaar en elkaar begrijpen vanuit welk perspectief je dit doet. En dan kan het 1 is 4 worden, bij wijze van spreken. Maar als de organisaties op afstand komen door wat dan ook, dat kan ook bestuurlijk gedoe zijn of wat dan ook, dan is het wel gevaarlijk, want dan kan het lijntje doorgeknipt raken. Dus je moet heel bewust zijn dat het mensenwerk is en continu in elkaar blijven investeren. We hebben het er net over gehad dat geen enkel archief is hetzelfde. Ook al vallen ze onder dezelfde archiefwet, dan zou je als buitenstaander kunnen denken van je hebt documenten, je slaat die op, je geeft mensen toegang klaar. Net omdat die archieven zo anders zijn, denk ik dat er toch best wel een grote rol is voor de leidinggevende van zo'n archief. Absoluut. Voor de directeursrol. Echt. Maar dat betekent dus ook op het moment dat jij met pensioen gaat, of je zou naar een andere functie, welke garanties heb je dan dat die samenwerking met Anno, dat de visie op die locatie in Deventer... Dat zeg je echt goed, ja. Dat is echt, dat is ook best wel af en toe beangstigend. Dat heel erg bij de kleur en smaak van de directie zit of zo. En dat vind ik denk zelf natuurlijk ook wel heel vaak over na, over mijn eigen rol. Ik denk, dit is natuurlijk ook weer mijn visie en de organisatie gaat daarin mee en het bestuur gaat daarin mee. Straks komt er een andere visie en wat dan? Ja, wat dan? Dus het is heel belangrijk om continu ook je stakeholders en samenwerkende partijen dichtbij te houden. Dat die ook zeggen, als er een nieuwe directie komt of wat dan ook. Maar dit waren de afspraken. Hè? Ja. En dat ook je bestuur begrijpt waar je met z'n allen voor gekozen hebt. Want het bestuur zit daar misschien wat langer. En als er die moet een nieuwe directeur op een gegeven moment gaan kiezen. En wel begrijpen waar dan wat de ingezette koers is. Dat hoeft niet altijd de ingezette koers voor de eeuwigheid de koers te zijn. Maar een beetje, dit zijn wel fundamentele keuzes over die netwerksamenwerking. Dat je begrijpt wat je aan het doen bent. Ja. En precies wat jij zegt, ook met die gang naar het nieuwe gebouw. Ook daar gaat een visie ontstaan, daar ontstaan keuzes. En als ik bij wijze van spreken weg ben bij de oplevering van het gebouw, moet het gaan functioneren. Ja. Dus dan moet eigenlijk mijn opvolger wel begrijpen welke keuzes, welke keuzes zijn gemaakt. En dat hij niet denkt, wat hebben we hier nou neergezet en hier kan ik niet mee werken. Dus dat is, dat is best wel spannend, hoe dat gaat. En er is ook best wel veel beleidsruimte, vrijheid voor elke organisatie, dus ook voor elke directie in de archieven, om daar wel eigen keuzes in te maken. Ik bedoel, je had ook kunnen zeggen, we willen hier wel elke dag 12 schoolklassen binnenhalen. Hè? Dat, in principe, ik weet niet of de hele organisatie daar blij van wordt. En of het bestuur er uiteindelijk blij wordt. Maar er zit best veel ruimte in op dit soort functies. Ja. En dat besef ik zelf ook altijd. Hoor. Dat je echt bewust van moet zijn welke ruimte pak je zelf helemaal. En wat doe je in je eigen bubbel. En waar hou je ook contact met de buitenwereld die ook weer wat feedback of dingen wat terug kan duwen of een andere richting in kan brengen. Ik vermoed dat het wel zou kunnen helpen, en dat doen jullie ongetwijfeld, om de volledige organisatie mee te krijgen natuurlijk. Want als iedereen doordrongen is van een bepaalde visie, maar dan moet er wel een duidelijke visie zijn waar ze ook naartoe kunnen werken. Ja, op het moment dat dan één schakel wegvalt binnen zo'n organisatie, zelfs is dat de directeur, dan kan je er min of meer wel vanuit van, iedereen is toch mee aan boord. Ik merk dat in mijn dagelijks werk ook. We hebben veel geïnvesteerd omdat wij heten eerst Historisch Centrum Overijssel. We zijn naar collectie Overijssel gegaan, om ook meer nadruk te leggen. Wij zijn een collectiebeherende instelling, wat meer faciliterend dan zelf onderzoek doen. Dat is echt een bewuste beleidskeuze geweest, ook met afstemming van het bestuur. Ja, ik krijg nu zelf van mijn eigen medewerkers wel eens terug dat dingen binnenkomen dat ik zeg van, zullen we dit doen? Dan zeggen ze, maar wacht even, dat is volgens mij niet helemaal de visie waar we voor zijn. Ja. Dat vind ik heel erg leuk. Ja. Dan denk ik, ze hebben eigenlijk wel gelijk. Ja. En nou kunnen er nog best wel eens redenen zijn om dingen wel te doen die niet 100% in je visie passen. Maar dan nog, je merkt dat iedereen daar behoorlijk van doordrongen is waar we voor staan. Ook omdat er best een drive is om collecties ter beschikking te stellen aan het publiek. En wij hadden best nog wat te doen in het beter toegankelijk maken van archiefcollecties. Jij weet zelf ook als onderzoeker dat archiefcollecties
best lastig te doorgronden zijn via de systematiek die archivarissen in de loop der eeuwen ontwikkeld hebben. Dat is niet klip en klaar. Dan moet je echt af en toe nadenken, oké, hoe werkt dat dan en welke informatie vind ik in welk archief? Nou, wij hadden daar ook best nog wel wat werk te doen vanuit ons verleden. De focus daarop, dus het willen aanbieden van die collecties aan publiek, een breder publiek, een ander publiek en daar mensen bij helpen, is men hier heel enthousiast over. Collega's komen hier ook echt werken. Die zeggen, ja, maar die keuze echt voor collectie, dat is eigenlijk de reden dat ik hier heel graag wil werken. Dus we zijn allemaal, ik noem het altijd een beetje grappig, we zijn collectienerds. Wij vinden het hartstikke leuk om collecties voor een breder publiek toegankelijk te maken en ter beschikking te stellen. Daar kiest men voor. Dus men kiest dus heel bewust bijvoorbeeld niet voor dat wij hier voor basisschoolleerlingen een educatief programma, dat hebben we ook niet. Men weet welke keuzes we gemaakt hebben en daar gaat men voor. Ja. Waarbij ook men snapt dat het heel belangrijk is om dat netwerk van mensen die wel educatie doen voor basisscholieren, dat we die dichtbij hebben, dat die gebruik kunnen maken van de collectie. Dat. Ja, tuurlijk. Dus inderdaad wat jij zegt, als je met elkaar investeert in continu die visie heel helder hebben en ook laat zien, maar hier kiezen we wel voor en hier niet voor. Soms doet het ook een beetje pijn. Je laat ook wel eens dingen los en je denkt, dat is wel een pareltje. Die geven we nu aan een andere partij, want ja, die is daar misschien eigenlijk beter en die mag op dat podium met die parel. Ja. Dat gebeurt ook. Dan merk je wel dat intern inderdaad wel veel draagvlak is en ook de koers gelukkig waarschijnlijk niet afhangt van de directeur. Ook omdat natuurlijk wat telt is het erfgoed en de collecties en niet zozeer wie ermee uitpakt. Zolang het maar kwalitatief op een hoogstaand niveau gebeurt, naar een breed publiek dat ermee bedienen. Dus ik denk wel dat het... En wij kunnen nooit, al die hele range van dat brede publiek, dat kunnen wij nooit in de volle breedte met de volle kwaliteit bedienen. Daar zijn al allerlei clubs en organisaties van de heemkundekring tot de universiteit, zijn op al die deelgebieden al actief met hun eigen kwaliteit. Dus dat is eigenlijk de visie die wij dan hier ontwikkeld hebben. Ja. En die moeten we heel goed kennen. Al die professionele, semi-professionele of liefhebbende instellingen, die moeten we goed kennen. Ja. Ja. Als je het dan hebt over, we werken hier samen met collectienerds, zoals je dat vriendelijk zei. Hoe maak je de balans tussen die prachtige historische archieven, je bent eerst opgeleid als historicus, dus daar ligt jouw passie voor een groot stuk, en die moderne archieven vanuit de overheden, waar dat een heel andere doelgroep op afkomt? Ja, dat is echt een ingewikkelde. Omdat, inderdaad, jij zegt terecht, de mensen die hier werken hebben eigenlijk bijna allemaal best wel een historische achtergrond. Zijn vaak geschiedenis gestudeerd en later deelopleidingen of masters nog in archivistiek gedaan. Maar hebben eigenlijk van nature wel meer die cultuurhistorische achtergrond. Dus die interesse voor best ook wel de inhoud. En dus ook begrijpen, grappig genoeg natuurlijk, wat al die doelgroepen of de gebruikers interessant vinden en leuk vinden en ook een goed gesprek mee kunnen. Het is wel echt iets anders. Het moderne informatiebeheer vraagt wel van onze organisatie een hele andere focus, omdat dat gaat over toegankelijkheid van digitale informatie met allerlei ingewikkelde systemen en metadata schema's en weet ik het, noem maar op, infrastructuur, ICT en waar natuurlijk mijn historici en ik zelf ook, ben ook maar middeleeuwse historici, maar geen kaas van hebben gegeten, in onze opleiding in ieder geval. Wij hebben, en dat heeft ons ook wel aan het denken gezet over of dit dan ook daadwerkelijk nog wel een rol is voor onze organisatie. We hebben niet 100% antwoord op, maar wat je ziet dat veel archiefinstellingen dus in een e-depot investeren, dicht in dat informatiebeheer van gemeentes gaan zitten, terwijl het van oorsprong natuurlijk wel, net als wij, organisaties zijn met vooral historici. Er komen wel steeds andere mensen nu bij en andere afdelingen, oké, maar in principe zijn we toch behoorlijk historisch. Dat is onze kern. Ja. Wij hebben die kern op dit moment vrij zuiver en strak gehouden van dat we dat zijn en dat we eigenlijk alles rondom modern informatiebeheer veel meer kijken, maar wacht even, wat voor kennis en kunde zit er eigenlijk bij de overheden zelf en kunnen we daar niet veel meer kijken wat eigenlijk daar gebeurt en helpen te ontwikkelen in plaats van dat wij het helemaal overnemen. Ja. Want als wij het overnemen, het modern informatiebeheer, dan landt het hier in een organisatie die eigenlijk een hele andere focus heeft en ook een ander DNA. En nou wil ik niet dingen afhouden, maar ik ben altijd heel erg van, dat zei ik net ook al,
wat is een logische plek waar de meeste kennis en kunde zit om dit voor elkaar te maken. En dit kan je niet doen zonder een hele stevige samenwerking, of misschien juist dat de bal wat meer daar ligt van de overheden bij hun hele ICT-organisatie of informatiebureau. En het grootste probleem, vroeger was dat heel logisch, want het waren papieren collecties. Tegenwoordig zijn het digital born, dus volledig gedigitaliseerd. Ja. En als je dan denkt, wie heeft daar wel de kennis van? Er zijn zelfs geen grote softwareaanbieders, AFAS misschien in Europa. Dan moet je al bijna internationaal gaan kijken. Hoe zou je dat dan als regionale partner of zelfs lokale partner echt goed kunnen oplossen? Dan heb je toch echt wel nood aan kennis. Dus dan zou je hopen dat er of dat landelijk ontstaat, of dat je juist in samenwerking met gemeentes of grotere overheden dat gaat doen. Ja. Het helemaal naar binnen trekken bij Collectie Overijssel met de 55 mensen die hier werken, die over het algemeen dus historisch zijn opgeleid. En een aantal hebben een informatiebeheer of informatiekundige achtergrond. Dat vind ik ook risicovol, want daarmee straal je uit ook voor je overheden als Zwolle en Deest van wij gaan het wel even oplossen, terwijl dat is niet realistisch. En die burg die je kan vormen rond die papieren collecties, perkament, dat kan je fysiek doen, maar die burg die je digitaal moet opbouwen is zodanig duur om op te bouwen, zodanig duur om te onderhouden. De Universiteit Maastricht een aantal jaren geleden heeft een hack gehad als zo'n grote organisatie al. Dat toont aan wat de kwetsbaarheid is. En ik hoop ook dat er op een landelijk, en eigenlijk zou er gewoon een Europees netwerk moeten komen om dat in te vullen. Want de kosten alleen, en wij botsen daar bij mijn eigen organisatie ook tegenaan. Dus het gaat over digitaliseren en hoe geef je mensen toegang. Na verloop van tijd ben je over terabytes en terabytes aan het spreken. Ja. Dat alleen al brengt een heel grote extra kost met zich mee. Plus je moet dan een medewerker digitale collecties hebben. Ja. Want je kan niet verwachten van... Nee, en daarnaast is ook digitale informatie zo fluïde, maar ook een grondstof voor allerlei beleidsbeslissingen binnen de gemeente zelf, dat het volledig oppakken van digitale informatie en neerleggen bij de archiefdienst en met een dun klein lijntje misschien nog beschikbaar houden via een ander systeem, eigenlijk op termijn niet meer logisch en niet meer houdbaar is. Dit is eigenlijk het oppakken en neerleggen bij de archiefdienst, is eigenlijk papierdenken. Ja. Dat is eigenlijk wat met papier. Dat is een heel goed punt. Ja. Dus het is echt nog wel lange termijn hoor, hoe je dat dan moet gaan oplossen. Maar eigenlijk zou je willen, of zou het logischer zijn dat die overheden continu kunnen beschikken, ook over de verouderde data, zonder via het door archivarissen opgebouwde systeempje terug naar het archief moeten. Ja. Dat zou eigenlijk veel meer bij de bron of bij de overheden zelf beschikbaar gehouden moeten worden. Ja. Waarbij eigenlijk onze expertise in het voor publiek toegankelijk maken en het ook openbaar en beschikbaar houden, want dat gaat bij overheden niet altijd goed, die zou eigenlijk gebruikt moeten worden of ingezet moeten worden bij de overheden zelf. Die kennis moet ingezet worden. Ja, dus misschien hebben wij wel een toegangsschil of zijn wij wel een portaal ook voor de verouderde historische digital born data, maar dat beheer en toegankelijkheid voor de overheden zelf nog heel erg dicht bij die overheden zelf zit, want via het archiefbeheersysteem van de archiefdienst, dat is te mager voor gemeenten. En plus je bent dan op los zand aan het bouwen, omdat de hoeveelheid data alleen al die de komende decennia dan door zou moeten vloeien naar zo'n archief is niet houdbaar. Kijk naar het Centraal Bureau Statistiek. Die krijgen heel veel datasets, die gaan niet zo snel overbrengen naar het Nationaal Archief. Want die hebben dat allemaal nodig, continu ook de verouderde historische data, om analyses te maken, vergelijkingen te maken. Die gaan dat niet in de systemen, de archiefbeheersystemen van het Nationaal Archief zetten, omdat zij continu de producten opmaken die ook weer geld opleveren. Dus dan zou je inderdaad, en dat kan nu ook straks met de nieuwe archiefwet, misschien heeft het CBS, het Centraal Bureau Statistiek, een eigen e-depot of duurzame voorziening die dan geldt als een soort archief, maar die hoeven dan niet op te pakken en in het formele archief van het Nationaal Archief neer te leggen. Ja, dus daar zie je wel interessante bewegingen. Hoe dat, en dus eigenlijk denk ik dat we zitten in een soort tussenfase van wat is de rol van de archiefdienst en de archivaris en wat doen overheden zelf. Dat gaat op een gegeven moment er wel een beeld uitkomen en je ziet ook al dingen veranderen ten opzichte van de denken van 10 jaar geleden. Want er zijn landelijke gesprekken over. Precies, en ook pilots en daar werken dingen of werken dingen niet. Het zou best kunnen zijn dat je ziet misschien dat de klassieke archiefdienst die meer het analoge beheert, dat die misschien wat krimpt, dat die wat meer gespecialiseerd en wat kleiner wordt, maar dan heel erg goed het analoge doet. Met hele specialistische goede dienstverlening op een breed publiek gericht. En dat het digitale toch op een ander vlak gaat plaatsvinden. Dat kan. Ja, ik vind het een heel moeilijk vraagstuk om op te lossen, omdat je in C niet meer over dezelfde dingen aan het spreken bent. En inderdaad, wat je daarnet zei, we denken op een papieren manier
over die digitale bestanden. Het grote gevaar, en dan denk ik puur als onderzoeker, stel dat je terabytes en terabytes ieder jaar overgegeven krijgt van die overheden, hoe ga je daar later überhaupt nog onderzoek op kunnen doen? Dan is er zo'n danige tsunami aan data. Misschien AI of zo gaat ons helpen, je weet het niet. Het wordt dan een beetje als... Als ik AI hoor, want ik heb heel veel studenten die er iets te veel gebruik van maken. Ik denk dat het zeker zijn plaats heeft, maar ik denk wel, het idee van het in principe voor een stuk toch te laten liggen bij de archiefvormer, laten we het dan zo zeggen. Ja, zo zou je kunnen doen. Als je met linked open data, als dat eenmaal echt van de grond komt, dan kan je wel natuurlijk manieren vinden om die toegang mogelijk te maken voor buitenstaanders. Ja, misschien zit zelf aangeven. En misschien zit dan de kwalitatieve dienstverlening, als daar nog een gesprek of extra toelichting, dat wel misschien nog bij de klassieke archiefdienst zit of de archivaris. Ik weet het niet precies, maar daar ben ik nog aan het zoeken. Wat betekent dat dan voor je? Want uiteindelijk moet je nadenken over wat betekent dat voor de dienstverlening, voor de toegang. Dat moet zich nog ontwikkelen, maar het gaat deels ook over wie heeft het beheer en wie is het beste in beheren en het toegankelijk houden. Dat lijkt me meer iets voor een ICT-aanbieder dan een archief. Een archief, ook al heb je ICT'ers in dienst, je kan nooit wedijveren met een commercieel bedrijf dat niks anders doet als ICT-oplossingen aanbieden. Klopt. En dit is een ICT-probleem. Ja, maar op termijn wordt het ook natuurlijk wel weer historische data. Uiteindelijk wordt het een historisch archief. Ja. En dan is de vraag, zit men bij de overheden dan nog echt op te wachten en heeft men nog voldoende kennis ook van die historische data? Of zou dat toch meer een historisch archivarisachtig type zijn? Dus dat is ook niet zo makkelijk. Ik denk waar ik vooral op uit ben is om fris te blijven kijken en ons ook te blijven realiseren dat veel van onze concepten dateren uit dat papieren tijdperk. En dat niet al die concepten automatisch toepasbaar zijn volledig op het digitale. Sommige misschien deels of sommige helemaal, maar lang niet alles. Ja, dat is een heel interessant punt. En dat doet vraagtekens ook zetten bij je eigen rol als archiefdienst, als archivaris, je plek ten opzichte van de archiefvormers. Opnieuw komt alles in die kookpan of in de mix, om daar weer opnieuw en het automatisch voortgaan op het klassieke model vanuit papier. Dat gaat op een gegeven moment spaak lopen. Dat voel je aankomen. Dat is logisch. Het zal nooit zo worden zoals het in het papieren tijdperk was. Dat geloof ik niet. De goede oude tijd, hè? Ja. Eén laatste vraag. En dat komt vooral door jouw opleiding, jouw duo-opleiding eigenlijk. Je bent eerst begonnen als historicus. Daarna heb je bijgeschoold tot archivaris. Wat wist je niet over archivistiek voordat je die opleiding deed, maar als historicus wel van uitging? Want ik probeer me heel goed in te lezen en in te leveren wat mijn collega's doen. Er zijn ook een aantal bezig met een opleiding archivistiek, maar blijft toch nog wel ergens een magische wereld van. Ja, zeker. Nou, wat ik misschien onvoldoende gerealiseerd had als historicus en wat ik eigenlijk dankzij archivistiek geleerd heb, is vooral de context waarin archieven gevormd worden, maar ook beheerd worden. Ook de rol van de archivaris of de invloed van de archiefbeherende archivaris, die doet ingrepen op dat archief in ordening, in sommige dingen zelfs nog verwijderen soms, voordat het misschien bij de archiefbewaarplaats komt of zelfs later nog. Dingen onder labels hangen of categoriseren. Dus eigenlijk het archief is in die zin nooit neutraal. En dat had ik denk als jonge historicus, 20er of zo, te weinig door. Dan ging je ervan uit als het ware als een gegeven, dit is het archief. Gewoon dit is er. Maar dat is natuurlijk nooit. Ja, maar dat is het natuurlijk niet. Er zijn bewerkingsslagen geweest. Het is ook in een bepaalde context ontstaan vanuit een bepaalde doelstelling. Dat kan soms deels vanuit een bedrijf of vanuit een wat dan ook. Hè. Dus wat is nou eigenlijk de context waarin dat archief ontstaan is, vanuit welk werkproces? En welke ingrepen zijn er later nog gedaan vanuit die archiefvormer of juist vanuit de archiefbeheerder in het toegankelijk maken of in het vernietigen? En dat vind ik super interessant. En ook weer, welke keuzes maken nu de archiefbeherende instelling, bijvoorbeeld rondom digitalisering? Want eigenlijk zou je op de laatste historische dagen met KNAG in Maastricht ook nog wel gesprekken over gevoerd. Als jij als archiefinstelling besluit om een bepaald archief als blok te digitaliseren, dus op te pakken en zeggen, ik ga dit blok, ik zeg maar wat, het Stadsarchief van Deventer tussen 1945 en 1960 als voorbeeld. Dat gaan we integraal digitaliseren. Daarmee doe je ook weer iets in de verhouding van dat archief tot de andere, want de rest is misschien niet gedigitaliseerd. Ja.
Daarmee ga je dit naar voren schuiven in onderzoek van mensen die misschien helemaal niet langs meer willen komen. En denken, dat is al gedigitaliseerd, handig. Dus daarmee stuur je als het ware het onderzoek. Dus hiermee doe je ook weer een ingreep. En dat moet je verantwoorden, denk ik. En dat doen we als archiefinstelling nog veel te weinig. Ons verantwoorden over onze digitaliseringskeuzes. Want je doet iets in de hiërarchie van archieven door het compleet te digitaliseren. Je zet eigenlijk hoger, omdat het makkelijker, toegankelijker is om het zo te zeggen. Je hebt hier een soort keuze in gemaakt en wij verantwoorden ons ook niet op onze websites of wat dan ook rondom de digitaliseringsvraagstuk. Als historicus had ik dit nooit bedacht, maar dit is echt iets vanuit archivaris denken. Denk, wacht even, we doen hier iets met het archief. We moeten ons als archivarissen veel meer rekenschap geven of rekenschap afleggen rondom de keuzes die we maken met waarom maken we dit toegankelijk op dit niveau. Waarom digitaliseren we dat volledig of stukken eruit digitaliseren? Dan moet je ook verantwoorden, waarom doen we dat eigenlijk? Waarom deze stukken en andere niet? Ja. Ik denk al die stappen, van het rangschikken, hoe ga je het inventariseren, wat ga je eruit filteren, wat neem je mee, wat digitaliseren, op welke manier wordt het ter beschikking gesteld, toont wel aan dat archivarissen eigenlijk een heel grote maatschappelijke rol hebben, die misschien niet altijd, zelfs voor historici, meteen duidelijk is. Die ergens in de achterkamers gebeurt, niet op een slechte manier, maar die gewoon als vanzelfsprekend gezien wordt, maar die wel enorme ramificaties zouden kunnen hebben. En het sturen van onderzoek, het toegankelijk maken voor collega's van mensen die minder valide zijn bijvoorbeeld. Precies, mensen die zich wel of niet gerepresenteerd zien of voelen in het archief. Ook dat gaat niet alleen over het archief, maar het gaat ook over hoe het toegankelijk is gemaakt en welke keuzes is gemaakt. En natuurlijk ook tegenwoordig over taal- en woordgebruik in het toegankelijk maken van archieven. Welke woorden vind je wel of niet in de inventarissen en dat sommige mensen bepaalde woorden moeten gebruiken om toegang te krijgen tot het archief, maar liever die woorden natuurlijk niet willen gebruiken omdat ze racistisch of denigrerend zijn. Maar die woorden zijn wel gebruikt in de inventaris. Dus daarmee heeft de archivaris toch veel meer invloed op toegang en ook op gebruik dan mensen, denk ik, zichzelf realiseren. En dat heb ik als historicus, denk ik, dat heb ik niet zo geleerd. Dat is echt iets wat... En dus eigenlijk zou je daar de hele dag mee bezig moeten zijn, ook als directeur. Nou is dat natuurlijk niet zo, er zijn altijd andere dingen. Budgetten, mensen, de toiletten die niet doorspoelen, bij wijze van spreken. We komen wel eens wat te weinig, denk ik, als sector tot dat gesprek. En ook tot een eenduidige manier van communiceren over de keuzes die we maken. Ja. En dat is wel ook... baart ook wel eens wat zorgen, ook over wie zit op welke plek, wie is vanuit welke achtergrond word je directeur. Ik weet toevallig omdat ik archistiek heb gedaan en ook geschiedenis heb gestudeerd. Maar als ik uit een hele andere sector was gekomen, had ik me dit nooit gerealiseerd. Ja. En het heeft wel invloed, het heeft wel maatschappelijke invloed, ook op gebruik. Dus ik wil niet pleiten voor dat elke directeur archivaris per se zwaar inhoudelijk moet zijn. Maar je moet het wel in je organisatie hebben. Ja. Basiskennis zo op zijn minst wel. En ook van dit. En als je ziet dat steeds minder mensen opgeleid op de arbeidsmarkt komen vanuit archiefwetenschap of andere opleidingen. Ja. Het is belangrijk dat die opleidingen blijven bestaan, dat daar studenten vanaf komen, dat die ook in Maastricht en in Zwolle en Deventer gaan werken en niet alleen maar in Utrecht en in Amsterdam. Want die kennis en kunde is best wel schaars aan het worden, terwijl dat super belangrijk is, ook maatschappelijk. Ik denk dat dat een heel mooi is om het mee af te sluiten. Vincent, hartelijk dank. Graag gedaan.